Dag beste vrienden, de heer vandaag 4 augustus woensdag. Het is vandaag gedachtenis van heilige Johannes Maria Vianney, de pastoor van Ars. En het is een mooi dag, een belangrijk dag voor de kerk. Vandaag denken we in het bijzonder aan alle priesters, alle seminaristen, alle mannen van God die geroepen zijn om herders te zijn van het volk van God. Het is met vreugde ook dat onze gemeenschap vandaag in triduum van gebed en ook vorming voor de seminaristen en aspiranten tot het Godgewijd leven. Als mannelijk Godgewijd leven, maar ook voor het priesterschap. Het is met vreugde dat wij ook God danken voor onze 3 priesters en ook voor onze tiental van seminaristen die in voorbereiding zijn voor het priesterschap. Bidden wij voor hem en bidden wij ook hier in België om nieuwe roepingen tot het priesterschap. Er zijn wel jongeren die geroepen zijn, maar zijn verborgen. En wij, door ons gebed gaat God hen leiden tot hulp, tot leiding, tot inzicht om verder ja te zeggen tot hun roeping. Bidden we echt daarvoor. En ik wou even een beetje vertellen over heilige Johannes Maria Vianney, pastoor van Ars, wie hij was en ook zijn leven. Hij werd in 1786 geboren in de omgeving van Lyon, in Frankrijk. Eerst na veel moeilijkheden overwonnen te hebben, kon hij priester gewijd worden. Benoemd tot pastoor in het dorp van Ars in het bisdom Belley. Leidde hij zijn parochie op zeer bijzondere wijze door zijn voortdurend prediking. En bracht deze door zijn versterving, gebed en naastenliefde tot grote bloei. Als biechtvader had hij een grote naam en alle wegen kwam men naar hem toe om zijn geestelijk bijstand te vragen. Hij stierf in 1859. Dan hij is een voorbeeld van een klein persoon die heel moeilijkheden had om ja te zeggen en blijven zeggen om op te komen voor zijn roeping. Maar met Gods genade wordt dat werkelijkheid niet als een succes, als een triomf voor zichzelf, maar als een dienst. En in zijn kleinheid kon God heel grote dingen doen gebeuren, vooral de begeleiding en de leiding van de zielen tot God, de goede herder. Het is een heel mooi gedachtenis vandaag en we kunnen echt feestelijk het vieren met een dankbaar God, een dankbaar hart voor God, voor alles dat hij aan ons schenkt door heilige Johannes Maria Vianney, maar ook door elk priester die in ons leven iets kan betekenen. De lezingen van vandaag gaan verder in deze tocht met het Oude Testament. We lezen vandaag Numeri 13 als eerste lezing. Vragen wij ook de Heilige Geest, deze vriend van de Heilige, dat hij ook ons kan begeleiden in dit moment om het woord van God echt laten vlees worden in onze harten. Dan Numeri 13. In die dagen sprak de Heer tot Mozes. Zend mannen uit om Canaan te verkennen, het land dat ik aan de Israëlieten geef. Na 40 dagen keerden zij van hun verkenningstocht terug. Toen begon de hele gemeenschap luid te roepen en bleef heel die nacht jammeren. De Heer sprak tot Mozes en Aaron. Mijn geduld met deze verdorven gemeenschap die tegen mij mocht, is uitgeput. Dat voortdurend gemor van de Israëlieten heb ik nu genoeg gehoord. Zeg hun, zowaar ik leef, al dus spreekt de Heer wat ik u heb horen zeggen. Dan zou ik ook met u doen. In deze woestijn zullen de lijken liggen van allen die tegen mij hebben gemoord, van al uw ingeschrevenen, van ieder boven 20 jaar.
hoe elk daar van de wichtig dat hij het land verkend hebt, zult hij in jaar uw misdaden boeten. Wichtig jaar in totaal, zodat hij weet wat het betekent u tegen mij te verzetten. Ik de Heer heb gesproken. Dit zou ik zeker doen met heel deze verdorven gemeenschap, die tegen mij heeft samengespannen. In deze woensteen zullen zij tot de laatste man sterven. Je zou ze afvragen, ja, deze woorden hier zijn straf. Maar deze tekst is gekozen vanuit een paar versen uit het hoofdstuk 13 en 14 van het boek van Numeri. En ik nodig u uit om de volledige hoofdstukken te lezen. Dan gaat u zien de afwisseling tussen deze woorden van de Heer, die heel rechtstreeks is, hard, en wat het volk deed. En hier tussendoor zien wij dat het volk zich tegen Mozes, tegen Aaron, tegen God keerde. Waarom? Zij komen juist van een verkenningstocht in het land van Canaan, zoals hier gezegd werd. En voor Jozua en een paar begeleiders was het mogelijk dat zij dit land zouden overwinnen voor hem. Maar voor een andere deel van de reistochten die daar waren, reisgezellen die daar waren, was het onmogelijk. De mensen van Canaan waren voor hem zoals reuzen. Ze waren bang, bang daarvoor. En Jozua zei dat ook in deze hoofdstuk. Wees niet bang, wij gaan strijden. Maar zij geloven niet. En in dit gevoel van bang, hun emoties maken ze gevangen. En zij keerden ze weer tegen God, tegen Mozes, tegen Aaron. En God was al beu daarvan. Hij zei, dat volk heeft al 10 keer dat gedaan tegen mij. En Mozes kwam opnieuw in zijn nederigheid tot God bieden, in de aanwezigheid van het volk zelf, om te smeken dat het volk niet kan verloren lopen. En God, vanuit dit gebed van voorspraak van Mozes, besloot deze soort van strafreiniging te schenken aan het volk. Dat betekent God, in plaats van het volk echt verhinderen dat het in het belofte land binnenkomt. Hij had gezegd, ze gaan binnenkomen in het belofte land, maar alleen het deel dat rein is. En daarom deze beslissing om alleen de mannen, de mensen die onder 20 jaar waren, gingen binnenkomen in het land. En dit proces van zuivering zou 14 jaar duren. 1 jaar voor elk dag van deze verkenningstocht. Het waren 40 dagen dat zij daar waren om te verkennen. En zagen alle plaatsen en ook soorten van volk die daar waren. En daartussen ook deze reuzen volgens hen. En wij zien hier echt deze genade van voorspraak van Mozes, van nederigheid, maar ook deze nood aan een rein hart. Een hart dat rein is om echt binnen te komen in de volbrenging van de belofte van de Heer. Alles dat de Heer aan ons belooft vraagt geloof. En wat kan ons hart reinigen en rein laten blijven, is het geloof. Vragen wij vandaag vooral door deze voorspraak van de pastoor van Aas een vernieuwd geloof dat God zijn volk gaat leiden. Dat God zijn volk gaat niet verloren laten gaan. Wij zien hier in deze tocht met het volk van God dat Mozes een heel belangrijke rol speelde, omdat hij de herder was van het volk. En het volk liet ze altijd afleiden door hun hardnekkigheid, door hun kopheid, door hun weerstand aan bekering, aan zich laten leiden.
de priesters en de leiders in de kerk zijn heel belangrijk. Vragen wij aan de Heer meer Godgeweden, meer priesters om het volk te leiden. En leiden is niet dwingen, is niet controleren. Leiden is tonen de weg die God voor ons heeft beloofd. Vragen wij echt aan de Heer deze genade om meer te bieden daarvoor. En ook om ons ook volgzaam te maken. Om geen weerstand te bieden. Om ons niet te laten leiden door de geest van de wereld. Die altijd iets fout wil zien in de leiders. Het is echt een heel sterk tendens vandaag met deze communicatie die heel snel is ook. Om de ander kapot te maken met woorden die soms niet waar is. Vragen wij aan de Heer dat wij echt verdedigers kunnen zijn, gelovigen kunnen zijn die woorden van het zegen hebben voor onze leiders. En daarna zien we in de Psalm 106 een belangrijk detail die aan ons toont waarom het volk zoveel viel in het morren en tegenspreken. 106. Wij hebben gezonderd zoals onze vaderen, onrecht bedreven en kwaad gedaan, want onze vaderen in Egypte verhaten de wonderen die hij deed. Spoedig verhaten ze wat hij gedaan had, verlieten ze niet meer op uw beleid. Zij hebben een hulzigheid toe in de steppe en stelde God ezen in de woestijn. Zij waren vergeten dat God hen gered had. Hij die in Egypte zijn macht had getoond, die wonderdaden verricht hadden in hem en bederiet ze verbazende dingen. Hij dacht er al aan hen los te laten, toen Mozes zijn vriend tussen beiden kwam, die pleitte voor hen om hen niet te verdelgen en wende Gods toorn van hen af. Nou, het is echt een heel mooi psalm. Er zijn psalmen die echt een soort van samenvatting maken van het verhaal van het volk van God in deze toorn. En hier zien we een stuk daarvan. En buiten deze herinnering en ook uitleg van wat we net gezien hebben in de eerste lezing, zien wij ook in detail die heel belangrijk is voor het falen van het volk in morren en tegenspreken. Vergeten. 3 keer staat het geschreven. Want onze vaderen in Egypte verhaten de wonderen die hij deed. Spoedig verhaten zij wat hij gedaan heeft. Zij waren vergeten dat God hen gered had. Dan elke keer dat we niet herinneren, geen herinnering maken van de wonderen van de Heer, dan kunnen we snel vallen in morren, in koppigheid, in tegenspreken als moeilijkheden komen. En wij zoeken schuldenaren. Altijd als we het lijden, de tekorten niet met God beleven, zoeken wij schuldenaren. Ofwel God, ofwel mensen, ofwel onszelf. Dat is een heel gevaarlijk reactie die ons niet tot bevrediging brengt. Dit beloofde land is ook dit land van vrijheid. En hoe meer wij strijden met God, hoe meer wij deze vrijheid kunnen vinden. In deze strijd blijven herinneren, deze positief geheugen hebben is een heel belangrijk wapen om goed te strijden voor de overwinning van de belofte van de Heer voor ons. En daarna in Matteüs 15 zien wij een heel interessant verhaal die voor ons een heel nieuw blik kan geven over wat we net hebben gezien in de eerste lezing. In die dagen trok Jezus zich terug naar de streek van Tyrus en Sidon. Op een gegeven ogenblik trad een Canaanese vrouw uit dat gebied naar voren. Luid roepend, heb medelijden met mij, Heer, zoon van David. Mijn dochter is van een duivel bezeten en wordt verschrikkelijk gekweld.
Maar hij gaf haar in het geheel geen antwoord. Toen wendden zijn leerlingen zich tot hem met het verzoek: stuur die vrouw toch weg, want ze blijft ons achterna roepen. Hij antwoordde: ik ben alleen maar tot de verloren schapen van het huis van Israël gezonden. Maar de vrouw kwam naderbij, wierp zich voor zijn voeten neer en zei: hij helpt mij. Hij gaf haar ten antwoord: het is niet goed het brood dat voor de kinderen bestemd is aan de honden te geven. Wel waar hier, sprak zij, want de honden eten immers toch ook de kruimels die van de tafel van hun meesters vallen. Daarop zei Jezus haar: vrouw, je hebt een groot geloof. Uw verlangen wordt ingewilligd. En van dat ogenblik was haar dochter genezen. Dat zijn de woorden van de Heer. Wij danken God. Dan wij zien hier een verhaal van een persoon, van een mevrouw, een Canaanese vrouw. En het is juist het land dat het volk van God ging verkennen, Canaan. En Canaan was beschouwd als een land van heidenen, van mensen die afgoden hadden, die niet de waarachtige God aanbaden. En hier in het Nieuw Testament breekt Jezus dat beeld van onderscheiding, van scheiding, van verwerping met dat voorbeeld van groot geloof van deze vrouw. Waarom? Jezus was altijd tegen manier van zien, van oordelen die hard waren, die geen plaats maken voor kansen van bekering. En hier met dat gedrag van deze vrouw, vol van nederigheid, beetje zoals Mozes in de eerste lezing, die ook zich verwierp ter grond om te smeken de genade van de Heer, wanneer het volk bijna hem wilde stenigen. En hier zien wij dat deze vrouw ook dezelfde houding van nederigheid, van smeken, van diep geloof toonde. En zij is voor ons echt een voorbeeld van geloof en van bekering. Een beetje paradoxaal is, soms de mensen die wij denken die niet kunnen geloven of die niet tonen dat ze geloven, soms kunnen zij vooruit ons zijn in hun standvastigheid, in hun daden van geloof. En wij moeten echt daarover nadenken en ook ons laten plagen om verder te gaan in het uitdrukken van ons geloof. Vragen we echt aan de Heer deze genade vanuit ons, deze lezing, om ons echt te laten uitdagen door God en door de omstandigheden, om vooruit te gaan in onze getuigenis als gelovigen. En ik wil afsluiten met een deel van een tekst van de onderrichtingen van de heilige priester Johannes Maria Vianney. Een heel mooi tekst die ook te vinden is bij de getijdenboeken, bij de lezingdienst. Met de titel Een prachtige taak, bidden en beminnen. Hij zegt zo: elk mens heeft een prachtige taak. Hij mag bidden en beminnen. Hij mag bidden. Bidden en beminnen, daarin ligt het geluk van de mens op aarde. Bidden is niets anders dan zich te verenigen met God. Wanneer iemand zuiver van hart is en verbonden met God, wordt hij in zich een balsamgeur gewaar, een bedwelmde zoetheid, een verblindend licht. Ons hart is klein, maar het gebed maakt het groot en stelt het in staat God te beminnen. Dikwijls denk ik hieraan. Wanneer wij onze Heer komen aanbieden, kunnen wij alles verkrijgen als wij het Hem maar vragen met een levend geloof en een zuiver hart. Levend geloof en zuiver hart. Dat is een beetje wat wij zien in Mozes en ook in deze Canaanese vrouw en
vooral ook in Johannes Maria Vianney. Vragen wij dus genade vandaag van een levend geloof, een zuiver hart voor onze priesters, voor onze seminaristen, voor de jongeren die geroepen voelen of die geroepen gaan worden tot het priesterschap. Voor ons als schapen dat wij ook geloof schenken, vertrouwen schenken aan onze leden en ook een zuiver hart, zuiver bedoelingen om te helpen kunnen aan hem tonen. Vragen wij aan de Heer echt deze genade en bidden wij ook vandaag voor de roepingspastoraal in ons land. Dat deze roepingspastoraal ook vruchten kan brengen voor het volk, voor de jongeren. Wees u groet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Dank u wel en God zegen u. Beste vrienden, met vreugde delen wij dit filmpje met u over het seminarie hier in België, hier in Leuven. Dat ook het bekend kan worden tussen de jongeren, dat daar ook een plaats is van genade, van geloof, van verdieping, van licht voor elk jong die aan het zoeken is naar de roeping die God voor hem heeft geschonken. Bidden wij voor de seminaristen ook hier in dit seminarie. Dank u wel. Heb je er al aan gedacht om priester te worden? Het Johannes 23 seminarie in Leuven geeft je de tijd om die belangrijke vraag te overwegen. Een priester houdt van mensen. Als leerling van Jezus groeit de priesterkandidaat samen met anderen in menselijkheid en broederlijkheid. Door gebed groeit de seminarist in een diepe vriendschap met Jezus Christus. Eucharistie vieren en Gods woord overwegen staan hierbij centraal. Door studie van filosofie en theologie ontdekt de toekomstige priester de schoonheid van het christelijk geloof en zijn betekenis voor mens en wereld. In het spoor van Jezus de goede herder wordt de priester in de wereld gezonden om in woord en daad het evangelie bij mensen te brengen. Als dit iets voor jou is, neem dan contact met ons op via priesteropleiding.be.